Zullen we rijden zien, guys? Huh? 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 Het zo in is reet, ja, my bro. Oké. Ik is er iets, die geschik weer bij mijn vliegers, ik trak. Ik rook een pijp en die ogen om mijn neus in het zak. Die hele pizza zijn met die en pico maak je rook kak. Ze kreeg me niks, ik ben vrijdag met een duff van een lat. Ik heb een slijf met mijn pizza en ik ben in die kak. Maar waar? Had ik gewoon spelen, want ik is binnen die skat. Ze lachen, ik ben zet zijn lap, ik ben gewoon een zo'n pizza. Had ik met mijn vloer zien, want ik is een krap. Ik kom en ik vliegen in mijn koelen ze af. Ik recht als je ziet of een klokje in, dan wordt ze de klap. Nog hier aan een zakje in de haak, ze al nat. Ik wil jullie ook een game van de repen, ze skat. Hoe skyste? Veel positie in vexen, moet niet weer praten hoor die Mikey, ik word je beksten. Ken nog een niks, dan ik zie je killen en niet trekken. Zeg de poes en niet zo bier, loop bij je bekken. Nog een dank bro, ziet je hoe brengen ga je het. Je moet je kop relaxen en je kop is vol patten. Want hoe dat gebied gebruikt, nou vriend die klappen. De relax is je terug op boeta, je vangt zij schriften. Je vangt zij schriften. Oké, je vangt zij schriften. Kijk toch, zwart lijst, je moet maar gaan vasten. Voor een veel van de voet, je gaan vasten. Kijk hier, ze kan op die dingen weer echt zijn man, zie niet wat waren niet man. Je kan op die dingen weer echt zijn. Veel positie in vexen, moet niet weer praten hoor die Mikey en zo hoe beksten. Ken nog een niks, dan ik zie je killen en niet trekken. Kijk hier, oké, je gaat echt op die dingen zien man. Kijk hier, ons hou nog al teken op die dingen. Kijk maar ons, kijk hier.